in mijn toes. Huur stond niet? Ja? Ja. Stond al aan, huur. Zei de man met de capuchon. Zet hem aan de Hallo. Oh, Wat neemt er voor weer met? goeiedag. Goeiedag, ik zie wel niet goed. Ziet je Toos? Ja, ik ben Toos. Kijk. Wieso? Toos is Toos. Ja, Toos is Toos. Wie weet er met de naam? Nou, dat stiet erachter. Huub en Toos. Och. Met een hertje ertussen. Ja, Toos. Hi, ik ben Bas. Ja. Ik werd ervoor betaald om mijn oerige goed kost te geven. Om op te letten. Want anders dan zien we ook niet de dingen waardoor we onze afleveringen kunnen opnemen. Waar is Huub? Dat zit achter de computer. Oh, dat zit achter de computer. Waarom gaat dat er niet voor zitten? Dan kunnen ze zien wat er op het scherm te zien. Flauw, hè? Ja, ja. Flauw, hè? Mogen we even een preutje komen maken? Bij Ja, je? dat mag. Ja? Want ik heb wel wat vragen. Heb je al wat vragen? Ja. Als het maar niet te lastige vragen zijn. Nou ja, wat is Van dat? dat is van de oudste dochter. Och, Die wat leuk. heeft hier de opvang gehad. Maar dat is een gasouder opvang van 0 tot 4 jaar. En dat moest ze aan huis doen, hoe ze woont. Ah, Dus het is gewoon verhuizen. Ja, en toen is de opvang ook weggegaan. Maar ja, we hebben de reclame gewoon nog. dus het was hier een klein circus. Ja. Met een hoop Ik zou wel leven. zeggen, ja. En dat vond geen leuk, denk ik, of Ja, niet? ja, dat is best wel leuk. Ja. Het is nu een stuk rustiger natuurlijk. Is ook wel weer fijn. Ja? Ja, Oké. ik kan er niet goed tegen dat klein kinderen in een buiken en dat ze niet kunnen zeggen wat aan de hand is. Ah, Snap dat je? ga je nog aan het hert dan. Ja. Die pupkes die je ook op de Ja. vensterbank, die zien ook zo leuk. Ja. Ja, heb je die meegenomen op ook reizen of zo? Of? Nee, die niet. Die heeft de mensen eens een keer besteld via een of andere Via de site. computer, Ja, hoor, ja, nou achter dat, zit. ja, Kijk, ja, ja, maar. tuurlijk. Ja, echt kei leuk. Uitkijken dat ze de nek niet breekt. Ja, zo dat de... is van de glasvezel. Ja. Maar ja, er is er sowieso nog voor komen. Dus als hoe? Dus die wilt gewoon aansluiten? Nou, ze willen dat gratis naar binnen, naar de meterkast of zo gaat. Ja. Daar komen ze volgende week voor kijken. Want die ontvangst is En, nog niet zo best, denk ik. Nee, daarom zijn er niet zo happy met. Dus ik denk niet dat de mensen dat... Mogen we even binnenkomen? Maar voor mij wel. Ja, want het regent en Echt waar? dat wil ik ook niet aandoen. Ja, mensen, die gaat zijn capuchon op. En die gaat wat op de kop. Kijk niet naar de rommel. Dat is dus de opvanggewijs. Oh, dus hier rennen die kleintjes allemaal rond. Hier hebben ze gespeeld. En hierneven is er een serre, daar stongen de bedjes en dan kosten ze slapen. Die is wel kei, de Mickey, die is te gek. Ja, dat is... Dat heb ik nog nooit gezien. Heel fraai. Ja, wat wilt je nog meer zijn? Nou, ik ben eigenlijk wel benieuwd naar Huub. Nou, Huub, Ja. zal ik hem eens roepen? Ik of het de versie. Ja, bereid hem eens even voor. Huub, Zie wat op hebt, dan heb je besteld. ze willen dingen zien. Kom niet. Gasten brengen vruchten aan. Oh, oh god. Als we er maar niet goed gekeken. Ach, Hier zo! Sorry. maar huurde ik tegen nou in eerste instantie zeggen van ik kom niet. Ja. Ik wil Dat niet. was ik, joh. Ah, oké. Hey Huub. Bas. Goeie. Wat heb je trouwens, een leuk campertje? Campertje. Of is dat geen Campertje, campertje? dat is mijn bestelwagen. Oh, Daar ben ik nog helemaal met gewerkt waren. serieus? Ja. Wat doe je voor werk? Nou, voor hobbyen nog een beetje. En waar gebruik ze hem dan voor? Om dozen te halen op de fabriek. Dozen? Dus we hebben altijd een textielgroothandel gehad. Ah. Althans, groothandel was groot.
Maar we hebben dus inkoop en verkoop van textiel. Aha. Ja, ik denk dat het een campertje was, want het is tijd er zo fijn onder het carportje Ja, met die die... kopen. Met die Het is 34 jaar oud. Ik weet het, dat heb ik niet. Ja? oh, ja, is maar... Ja, Mitch, het leven van een cameraman gaat niet over roezen. Oh. Maar waarom doe ik aan een campertje ook vanwege de Tuurlijk. kentekenpleetjes en zo? Ja, nee, dat klopt. Ik dacht van, dat is van allemaal de reizen die ze met dat wegentje gemaakt hebben. Nee, dan ga je maar naar een textielbedrijf, dan gaan we de dozen ophalen. Die komen hier, wordt gesorteerd. Ik heb het magazijn onder de kerk hier in Leijenbroek. Daar werden ze neergezet. En er zijn de marktkopers die komen dat kopen. Ah. En die verkopen dat op de markt. Oké. Oh, wat grappig. Nou. Nee, maar dan weet ik, want ik heb dat al zo druk gezien op de markt dat er textiel verkocht werd. Maar nu weet ik waar dat vanaf komt. Dit zijn in wezen allemaal spullen die overblijven. Die moeten hier ook verkocht worden. Ja. En ja, daar ben ik dan een van de enigen van die in Nederland die dat spul opkoopt. En dat wordt dan tamelijk goedkoop op de markt verkocht. Oké. Want er zijn ook soms dingen die waar een foutje aan zit of zo. Hè. Maar daarom wordt dat hier gesorteerd. Ja. Dat, Dus niet alles wat stichtjes halen, dat haalt de marktkraam. nou, luister, op het moment is het zo dat heel veel dingen gewoon in gesloten dozen verkocht werden. En dat is het risico van de markt. Oké. Dat, nee, maar afverpakken zoals thermo-ondergoed en zo gaat. Wat nog wel tamelijk duur is in de winkel. Hè, als er een vlekje in zit, het wordt nogthans onder die kleren gedragen. Dus, Ja, zo is het toch niet. Juist. Kijk. En waarom zou ze dan... Ja, ik kan bijna zeggen, het wordt meer dan de helft van de prijs van wat het in de winkel ik verkocht. Ja. Hey, even nog over een busje. Is het een benzine of een dieseltje? En diesel. Een dieseltje. Nee, dat is in wezen het probleem van hem, want hij is afgelopen week gekeurd. Het is dus lastig om hem door de keuring te krijgen. In verband met de uitstoot. Maar luister, deed het nog altijd en is goedgekeurd tot 2027. Oké. Dus, Zolang kan ze nog boemelen. ja, als ik het hoef door waren, joh. Wat heeft hij gelopen? 3 ton. 3 ton. Fluitend. Ja. Luister, ik heb er dus geen verstand van machine in een 6-cilinder te zijn. Het schijnt. Ja, dus ik immers zet er verstand van het, dat weet dat. Ik ben namelijk al eens als er aangehouden door immers dat dan zien we verstandje van het van en dat zei van verkoop me die bus. Oh. Want die werden schimmer niet meer gemaakt in zo'n cilinder. Ik weet het dus niet. Heb ze nog een nummer van die goeie man? Nee, want als ze dan zegt van geef me 5000 euro voor, maar dan zeggen ze ja, maar dat is ook al zo oud. Ja. En dat heeft al zoveel gelopen. Juist. Ja. Ja. Kijk, en die paar cent wat er dan opbrengt, dan zeg ik van rieg me helemaal Op. op. Zullen we er even naar binnen gaan? Dat wordt naar. Nee, ik vind het knap dat ze dat zo lang vol is gehouden, Mitch. Hey, en dit is een... ik moet zeggen, dit is een van de leukste struitjes van Zittert. Dat Ja, klopt. waarom kom ik er nog Dat terug klopt. hier? Ja, want het is niet Heb je de alle eerste keer. afleveringen gezien? Die, ja? We zien bij Anja Ja, we bij geweest. Anja. We zien bij Carolien geweest. Ja, En dan zitten nog wel een paar adresjes waarvan ik zeg van... Nou, komen we van nog eens terug. toch komen we nog eens terug. Ja, en dan kijk ze hier. En dan zie ze het busje staan en het carportje en zo. Hè. En we zogen natuurlijk het spandoek op het hek. Ja, en dan best je iemand nieuwsgierig. En het was vrij duister in de woonkamer. En op een gegeven moment zocht ik pas... want volgens mij zo het stieg in de stoel, Ja, of niet? ja. Ik dacht, dan zwaai ik maar. En ik Ja, zwaai ze ja. terug. Ja, ik zweeg het Oei, terug. Ja, Huub. Ja, ik Ja. hoor het, ik hoor het. Ja,
Het is met zwaaien begonnen. Yes. Maar daar laat ik het ook bij hier. Oh. Dus ik parkeer mijn charmes weer. En, maar ik vond het wel leuk om even te komen kletsen. Dus Ja, het was ook leuk. dankjewel, Niks Toos. te danken. Kijk, Huub. Even uit eigen nieuwsgierigheid. Mogen we met ook op de foto bij Mickey? Wie Mickey? Ja, Ja? zeker. Wie komt je eraan? Vette Is van de, dochter van de dochter, door de vriend van houden toehangen en de woonweg door. Ja. Hier zijn ze allemaal Mickey gek.